Als op 3 oktober 1944 de geallieerden de dijk bij Westkapelle bombarderen, loopt Walcheren geleidelijk onder water. Het betekent een voorlopig eind van het leven op het platteland. Het boerenleven voltrekt zich op Walcheren immers onder zeeniveau. Het zoute water zal de vruchtbare grond voor jaren onbruikbaar maken. De muren van de huizen worden door het zout tot op de dag van vandaag aangetast. De mensen hebben in de dorpen en steden een veilig heenkomen gezocht. Het gevolg is dat er op kleine droge plekken grote concentraties van mensen ontstaan. Onder die omstandigheden ondergaan de Walchenaren de bevrijding. Als op 8 november 1944 heel Walcheren is bevrijd en de geallieerden het hier voor het zeggen hebben, zien ze zich geconfronteerd met flink wat problemen. Een gebied dat onbewoonbaar is, waar het leven onveilig is. In de dorpen worden de kerken als onderkomen gebruikt. Het vee van de plattelanders is tijdelijk naar het duingebied gebracht. Hier liggen veel landmijnen, fataal voor menig koe. Slagers hebben handenvol werk aan het slachten van deze dieren. Absurd genoeg is er ondanks alle ellende daardoor bij tijd en wijle een overvloed aan vlees. Een van de eerste maatregelen die de geallieerden op Walcheren nemen, is de evacuatie van iedereen die niets kan uitrichten. Burgemeesters en huisartsen stellen lijsten op met namen van mensen die moeten vertrekken. Vrouwen, kinderen, bejaarden en zieken zijn de eerste die het eiland moeten verlaten. Vanuit de dorpen worden ze naar Middelburg gebracht. Vandaar worden ze ondergebracht bij opvangadressen in Zuid-Beveland. Daar zijn de inwoners verplicht om evacuees in huis op te nemen. Tussen deze mensen velen die Walcheren nog nooit hebben verlaten. De jeugdige Jo Minderhout zit op een evacuatieadres in Domburg. Haar moeder vraagt of ze wat spullen wil ophalen in hun huis in Westkapelle. Ze maakt een lijstje. Stiefsel voor de mussen. En de fiets staat wel in Domburg, maar de banden zijn slecht. En dan zei ze, die staat op de zolder nog zo goed als een nieuwe fiets van je vader. En die wielen die zijn er al afgehaald. Dus als je die mee zou willen nemen, dan is er wel iemand die als aan die fiets kan doen van ons. En zo vertrekt Jo samen met haar vriendin Jane te voet van Domburg naar Westkapelle. De hele weg zit vol bomkraters. Maar ja, je was jong, hè? Dat kon je allemaal. Hè? Nu zie je al die bezwaren zo, maar toen niet. Hè? Met jeugdige overmoed zetten ze flink de pas erin. En dan we dan voor tijdens de torentje waren, die waren ook nog bunkers. Die waren ook wel beschadigd, maar die waren ook nog tamelijk intact. Dan zei je, ja, dat zou ik dan nog maar zijn, want ze noemden me, Adriana is de achternaam, maar dat noemden ze zo niet in Westkapelle. Ze zeiden, eens kijken wat of er is in die bunker. Nou, en dat deed me dan, maar we waren net zo gauw uit. Want de Duitsers lagen, dode Duitsers op de buk, gewoon bij die apparaten van de kanonnen. Nou, en dan waren we bij ons huis en dat was nog heb, dus ik kon je dan tamelijk droog komen. Want ons huis was ook enkel met vloed, vol water. Het was boven de deuren. Boven de beste deurtjes, zeiden we dan, hè. Zo hoog kwam het dan. Ze gooien alles in een jutezak, maar worden overvallen door het water. Dan hoorde we nog en dan keken we, en dat stond al in de gang, het water. Hadden we ons verhist met eb en vloed, hè. Nou, wat nu gedaan? Want dat was een poosje dat we weg zouden gaan, hè. Dan zaten we veilig op de zolder. En dus, die waren ook oude kleren en zo. Dus er was ook zo'n stok. Dat deed je vroeger altijd de worsten, dat er geslacht was ophangen. En die stonden er dan, die kale stokken. En die bonden me dan wat ondergoed aan. En door de dekramen, voor en achter. Dat er nood was. En dat hadden die Engelsen op de toren gezien. En dan was Vaassen en nemen kwam met die boot in de buurt. Want die hebben ze dan erop patent gemaakt dat er in ons huis nood was, hè. Nou, en toen kwamen we in de gang met die rubberboot.
En toen stond er iemand met een filmtoestel of een fototoestel, dat weet ik dan niet meer, maar het zou een filmtoestel geweest zijn. En toen zei, zou je nog eens terug willen, dat we dat nog eens rustiger op kunnen nemen. Die filmer was John Fernhout. Ik kwam hier in november 1944 als oorlogscorrespondent, geaccrediteerd bij SHAEF, het hoofdkwartier van generaal Eisenhower. Mijn opdrachtgever was de Nederlandse voorlichtingsdienst. En mijn taak was om de bevrijding van Nederland op film vast te leggen. Niet alleen de bevrijding, maar ook het leven tijdens de inundatie legt hij vast. Maar in ieder geval was het dan zo dat mijn vriendin dan tegen diegene zei, die had dan, wil je nog terug, dan neem het nog een keer. Dat ze zei, dat doen we als je ons met die jeep naar Domburg terugbrengen. En dat deed ze. Hebben ze ook gedaan. Vandaar dat Jo en Jane een rol spelen in de film Broken Dykes, waarvan hier de beelden. Die eerste weken na de bevrijding wordt er wat afgesjouwd op het geïnundeerde Walcheren. Deze mensen proberen hun bezittingen veilig te stellen. Een belangrijk bezit van veel mensen is hun vee. In eerste instantie wordt dat naar de droge plekken in het duingebied gebracht. Maar na de bevrijding moet ook het vee evacueren. Hier komt een flinke kudde vanaf de Noordweg, de Middelburgse Noordsingel op. In het droge centrum wordt het opgevangen en van hieruit worden de dieren naar collega-boeren in de provincie gebracht. Voor wie blijft ontspint zich een leven op het water. Stoepen zijn lange steigers langs de gevels. En als die er niet zijn, dan gaan de broekspijpen omhoog. In de dorpen en steden hebben ze aanlegstegens gemaakt waar de verschillende vaartuigen kunnen afmeren. Het is aanpassen en er het beste van maken. Dat geldt evengoed voor de inwoners van Zeeuws-Vlaanderen. Onbeschrijfelijk is hier de materiële schade ontstaan tijdens de strijd tussen de Duitsers en de geallieerden om de monding van de Westerschelde in de herfst van 1944. Veel Zeeuws-Vlamingen zijn hun huis kwijt. Ze moeten zich tevreden stellen met tijdelijke onderkomens. Net als Frans van Brooijen en zijn familie. Dan woonden we in Zuid-Zand, dan waren we geëvacueerd. En voor die tijd hadden we in Axel gezeten, in een hoek. Met families omdat we in Oostburg uitgebombardeerd waren. Dus we hadden geen woning meer. Dus we zaten op een kamer met 5 man in Zuid-Zand. Het moet een raar leven zijn, zeker voor kinderen. Geen eigen plek meer. Je school in puin. Steeds met en bij vreemde mensen in huis. Ja, het was gewoon iedereen zat bekrompen. En zaten ze niet bekrompen, dan hadden ze inwoning. Dus dan zaten ze weer bekrompen. Dus er zat geen iedereen zijn woning zat vol. De helft van de woningen waren vernietigd in Oostburg. Dus de helft was weg. Je groeit er mee. Eerst krijg je granaten en dan krijg je bommen. En je wordt uitgebombardeerd. En ja, goed, de kennissen zijn ook uitgebombardeerd. En je vlucht. Je gaat te voet, ga je dingen loop je Oostburg uit. En dan heb je alleen nog de kleren die je aan hebt. En voor de rest heb je niks meer. Overleven, daar komt het op neer voor vele Zeeuws-Vlamingen. De oorlog is bizar geweest, maar de bevrijding betekende lang niet het einde van alle ellende. En er was zeker geen reden tot feesten. Nee, daarvoor waren veel te veel doden gevallen op de feesten. Ik heb ze ook niet zien feesten. Je kunt maar slecht zeggen, een feest gaan vieren, dat al je buren gestorven zijn. Dan kan je toch geen feest gaan vieren? Dat kan toch niet? Dat doe je toch niet? Dat gevoel heb je niet eens om feest te vieren. In verhouding waren de dingen, ik denk, in Oostburg denk ik alleen, ik weet het niet precies zeker, maar ik dacht zo 140 doden. En dan hoor je daarbij, dat is de jongen uit de klas, en dat is die jongen uit de klas, en dat is de jongen uit die klas daarnaast. Nee, voor kinderen als Frans is Zeeuws-Vlaanderen zo vlak na de bevrijding geen goede plek om te vertoeven. Tot die conclusie komt ook het tijdelijk gezag dat dan in Axel is gevestigd. Die kinderen moeten hier weg. Ze hebben hier niks. Ze moeten op vakantie de zinnen verzetten. Zo hebben ze gedacht. En zo krijgen heel wat Zeeuws-Vlamingjes de kans om naar Engeland te gaan. Dus ik dacht dat er de Breskes zo 100 wezen of half wezen waren. En daarvan waren er ook verschillende zaten in die groepen die over met mij meegegaan zijn.
Ja, de Schondijken waren er bij, Aardenburg waren er bij. En wij kwamen in een kamp dat vroeger was van de RAF. En die hadden erin gezeten. Ja, je werd daar bezig gehouden. School werd er niet gegeven. Ja, misschien een beetje aardrijkskunde of geschiedenis of zoiets. En daar werd wel veel gepraat. Maar, en misschien een paar Engelse woorden geleerd. Maar voor de rest spelen, voetballen. En daar was dan dingen bij. En snel stromende rivier. Dus daar waren we volop aan dijken bouwen natuurlijk. Als Hollander bij dijkenbouwer. Ja. En dan 3 maanden kon je naar huis. Maar je mocht daar je wilde, kon je ook blijven. Dan kon je er naar ergens in doen. Nou, de meeste bleven. Hoor. Na maanden komen ze terug. Terug in een opkrabbelend Zeeuws-Vlaanderen. Mijn ouders woonden weer in Oostburg. En dan bracht je de cadeautjes mee uit Engeland natuurlijk. Dat was roundtrees, coco en fietsbanden. Die waren hier nog niet te krijgen. Dus ja, daar gingen we weer naar school toe. Gewoon. En dan zag je wel de lege plekken in de klasse. Die was er niet meer en die was er niet meer. Die was er dan zelf weer uit geweest. Die anderen waren daar een beetje aan gewoon. Dan zag je nog wel eens te denken, maar ja. Het is gebeurd. Zo komt Frans terug in zijn Zeeuws-Vlaanderen. Daar doet men alle moeite om het leven weer op gang te brengen. Een leven in vrijheid, waarvoor een zware tol is betaald.